Nou, ik sta hier naast Tom Coronel en op een Grid 2 event, een heuse coureur, daar gaan we even een aantal vragen aan stellen. Grid 2, nieuwe racegame van Codemasters. Ik weet niet of je hem al gespeeld hebt, maar als je hem al gespeeld hebt en ook in verhouding met andere racegames, in hoeverre voelt het realistisch aan? Nou, dat is een mooie vraag, want ik heb hem nog niet gespeeld. Maar ik heb het wel. Kijk, iedereen zit om die controllers te vechten hier. Ik heb er wel naar gekeken. En ik herkende natuurlijk acuut het circuit waarop gereden werd. Dat was in dit geval Algarve, Portimao. Realistic. Zo echt als dat het nu is. Dat begint wel een beetje eng te worden, ja. Ja, dat is de huidige generatie, maar er komt een nieuwe generatie, dus PlayStation 4, nieuwe Xbox, en dan wordt het nog mooier. Dus. Ja, nou, maar dit is het dus al. Kijk, ik vind überhaupt dat die hele digitale gamewereld een hele grote concurrent is eigenlijk voor de echte racewereld. Hè. En daar bedoel ik mee, als je crasht heb je geen pijn. Als je crasht kan je na 10 seconden kan je weer rijden. En als je crasht hoef je niet te verantwoorden bij je teambaas. Dus als je het zo bekijkt, is het toch wel een hele mooie scene. En de gaming scene is natuurlijk echt wel gewoon, als het niet 100.000 keer groter is dan de echte wereld. Want die is helemaal niet zo groot als dat mensen denken. Dan ook nog eens een keer een van mijn allergrootste concurrenten vorig jaar, Norbert Michelis, die komt uit de gamewereld. En die gewoon zegt, verdomme goed. Dus dat vind ik toch wel heel bijzonder hoe dat zich allemaal heeft kunnen ontwikkelen. Ik heb dat steeds een beetje gemist. Ik ben 41 en als ik zie hoe de laatste 10 jaar die games zich ontwikkelen, ja, dan gaat dat wel echt heel, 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 heel erg hard. Het gaat heel hard, maar goed, het is nieuwe technieken, die consoles worden steeds sneller, dus ja, dan kun je ook steeds meer eruit halen. Dus dat op zich is het een hele interessante vooruitgang. Ben je zelf ook een gamer in de tijd, als je vrije tijd hebt, wil je dan nog wel eens een game gaan spelen? Is dat dan een racegame of ga je dan liever een shooter spelen of zo? Nee, shooters vind ik echt helemaal niks aan. Mijn wereld is racen, dus uiteraard ben ik heel blij dat er weer nieuwe racegames komen. Dirt 2 speel ik veel. Gran Turismo, vroeger natuurlijk, kon je de turbootjes kopen en autootjes opbouwen en dat soort dingen. Ik heb 2 playseats heb ik bij mij in de garage staan. En het moment dat het gewoon slecht weer buiten is, sneeuw, regen, je kent het wel. Ja, dan trekken we die van stal en dan zet ik die gewoon in de woonkamer neer. Dan zijn we echt de hele dag gaan spelen hoor. Dus een Logitech G27 stuurtje op, beetje forceback erop, echt die lampjes allemaal realistic. Ik heb wel een schakelpokie wilde ik altijd. Die heb wel ik ook echt realistisch houden. Ja. Ja, ik probeer het zo dicht mogelijk bij het echte racen te houden. Dit kan iedere consument dus. Hè? En zo echt is het dus al. Ja, en nou goed, mijn laatste vraag is. Wat is voor jou, kijk, als ze een racegame maken, je hebt gewoon, ja, arcade een beetje simpel, dat het gewoon om de fun draait, maar je hebt ook realistisch racen. Nou, Grid 2 is heel erg realistisch, want die probeert echt tot in detail gewoon het echte racen na te bootsen. Ja. Wat is voor jou heel belangrijk binnen dat realisme wat nagebootst moet worden, waardoor een leek, dus gewoon wij als gamers, gewoon echt een goede feeling krijgen? Nou, het leuke vind ik dat je echt al de auto's heftig kan afstellen. Want uiteindelijk alle data die uit onze raceauto's komen, die worden gebruikt in de games. Dus laatst was ik aan het testen in Mugello met mijn WTCC-auto, die trouwens ook hier in het Grid 2-spel zit. Dat is de BMW 320 TC. Die gaan we even opzoeken. Ik maak altijd een grapje TC Tom Coronel, maar dat is een touringcar. Ja. Ja, waarmee ik dus de laatste 3 jaar in het wereldkampioenschap tourwagens rijd. Toen moest ik 10 rondjes rijden met allemaal apparatuur op dat ding, met achter de uitlaat een grote microfoon en allemaal camera's erop. Ja, en dat zo heb ik 10 rondjes gereden. En ik weet niet meer voor wie het was. Het was dus ook voor een race game. Iemand is dat dus aan het maken. Ja, en dan zie je dus, ja, alles wat wij doen, al die data, die worden in het spel gezet. En zo echt is het dus nu ook aan het worden. Hè? Als het regent merk je ook echt dat het wat gladder wordt. Het afstellen, hè, van de schokbrekers, de vleugels, de veren. Je wordt helemaal gek. Het differentiële. Mijn engineer heb ik eigenlijk niet meer nodig voor het spel. En als je er ook van wil weten, hè, ja, dan moet je er eigenlijk een engineer bij hebben als je deze auto ook heel goed wil afstellen. Zo echt is het. Ja, want het gaat best wel diep. Maar goed, als dat belangrijk is om een goede feeling te krijgen, dan moeten ze daar vooral mee doorgaan, denk ik. Ja, maar dat krijg je. Ik speel die spelletjes ook. Als ik naar een circuit ga, wil ik het circuit even leren kennen. Ja, dan is het natuurlijk super handig om eventjes alvast een beetje te gaan rijden. En in plaats van dat ik met mijn huurauto de baan op ga en de banden eronder uit gum, ja, weet ik in ieder geval waar ik links en rechts moet met wat voor type snelheid. Het helpt je een rondje of 10. Zo moet je het een beetje zien. Maar ja, als ik die 10 rondjes en ik heb maar een half uur testen en die 10 rondjes heb ik extra, ja, dan kan ik dus mijn auto weer beter afstellen. Want dan kan ik net eventjes de focus leggen op iets anders. Want ik hoef het circuit niet meer te leren kennen. Ja, en daar helpt dit wel heel goed bij. Het wordt te echt. Het wordt een hele grote concurrent van echte autosport. Nou, dat is een mooie afsluiter.